Leg dat ding weg. Waarom? Nou, dan krijgt ontbijt geen verrekijker. Weg dat ding. Hier dat ding. Doe nou jongens, niet kibbelen nu. Nou, ik kibbel niet. Nee, ik kibbel. Geef jij nou eens het goede voorbeeld. Laat jouw zoon maar eens het goede voorbeeld geven. Oh, nu is het ineens alleen maar mijn zoon. Ja, hoe zit dat? Ben ik jouw zoon niet? Je hebt in ieder geval niets van mij. Ach, Victor, hoe kan je dat nou zeggen? Jullie ogen, de haarimplant, hoe jullie lopen. Dat bedoel ik niet. Hij bedoelt dat ik geen enkele goede eigenschap heb en hij wel. Bedoel je dat? Ja, dat bedoel ik, ja. Met die goede eigenschap is je administrateur geworden. Administrateur, en ik ben geen administrateur. Je vader is onderdirecteur. Oh, ik dacht administrateur. Administrateur. Weet je dat wel zeker? Volgens mij is het toch... Administrateur! Wij hebben elkaar nog een vrolijk kerstfeest gewenst. Vrolijk kerstfeest. Ja, vrolijk kerstfeest. En laten we nou voor één keer eens proberen een kerstontbijt te hebben. Zonder ruzie. Waarom moet je dat nou zeggen? Er is toch helemaal geen ruzie? Dat zeg ik ook niet. Ik wens onszelf juist een kerstontbijt toe zonder ruzie. Ja, daar moet je dan vooral de nadruk op leggen. Dan komt er juist ruzie. Ja, je moet dat godverdomme niet omdraaien. Ik draai niks om. Ik zet het ding op een rijtje. Ja, op jouw rijtje, debiel. Hop, op. Zie je wel, er is al ruzie omdat jij daar de nadruk op hebt gelegd. Is dat zo gek dan? Alle kerstontbijten die ik mij kan herinneren waren door spek met gekift. Ja, en waarom? Omdat jij tot nu toe aan het begin van elk kerstontbijt hebt gezegd met zo'n kerstontbijtenblik in je ogen. Laten we nou voor één keer eens proberen een kerstontbijt te hebben zonder ruzie. En jij weet het elk jaar weer zo te draaien. Met die vuile wolfoogjes van je, dat de sfeer volledig verpest wordt. Hier, hoor je nou? Vraag toch gewoon een ruzie? Je moet het allemaal niet zo op de spits drijven, Victor. Zegt die, de zalm is heerlijk. Ja, hè? Altijd maar garnalen. Ik dacht nou maar een zalm. Die garnalen hebben voor mij nooit gehoeven. Maar ja, hij wil altijd garnalen. Doe je het om of niet? Ik hou helemaal niet van garnalen. Jij wilde altijd garnalen. Duif, wie wilde altijd garnalen? Duif? Je vader heeft gelijk. Dus ik lieg. Dus ik lieg. Dat zeg ik niet, maar je wilde wel altijd garnalen. Dus ik lieg. Zeg dan dat ik lieg. Zeg dan dat ik lieg. Je liegt. Nou, dat is bemoedigend, hoor. Je eigen moeder die je voor leugenaar uitmaakt. Jullie spannen samen. Ik wist het wel tegen mij. Waarom woon ik hier nog? Omdat je een imbecil bent die niet naar buiten durft.